Weet jij hoe je de Nederlandse feestdagen in het Engels benoemt? Vooral Hemelvaartsdag en Pinksteren zijn voor mijn cursisten vaak een uitdaging in een gesprek. Hemelvaartsdag is Ascension Day. Tip, je kent het woord descent, naar beneden. Ascent is naar boven, dus Ascension Day. Pinksteren is Pentecost of Whit Sunday. Whit verwijst naar wit, de kleding die vroeger in de kerk werd gedragen. Feestdagen zoals Christmas, Easter, Liberation Day en King's Day kennen de meeste mensen wel. Wat vaak verrassend is, veel landen kennen geen tweede Pinksterdag of tweede Paasdag, zoals we die in Nederland hebben. Mijn tip? Leer de Engelse namen van feestdagen. Dat maakt het veel gemakkelijker om erover te praten in een internationale werkomgeving. Dit was weer een tip van de Business English Trainer.